interpersoonlijke therapie. Dit zijn beide effectief. In deze video gaan we praten over de behandelingen en benaderingen van postpartum depressie. Vandaag zal Berkan ons meer vertellen over dit onderwerp. Kan jij ons meer vertellen over hoe we een postpartum depressie kunnen benaderen en behandelen? Jazeker, een postpartum depressie die kan verschillende symptomen veroorzaken, waaronder intens verdriet, vermoeidheid, slaapproblemen, verandering in eetlust, prikkelbaarheid en zelfs gevoelens van hulpeloosheid. Het is essentieel om deze symptomen tijdig te herkennen en echt hulp te zoeken. Ja. Kunt u ons meer vertellen over professionele hulp voor een postpartum depressie? Ja, het is belangrijk om professionele hulp te zoeken bij een postpartum depressie. Zowel therapeuten als psychiaters kunnen ondersteuning bieden. Therapieën zoals cognitieve gedragstherapie en interpersoonlijke therapie. Dit zijn beide effectieve benaderingen. In sommige gevallen kan medicatie worden voorgeschreven, zoals antidepressiva. En het is cruciaal om dit met een zorgverlener te bespreken, vooral als de symptomen ernstig zijn. Ja. Welke factoren zijn nog meer belangrijk? Ja, familie en vrienden kunnen een belangrijke rol spelen in het bieden van emotionele ondersteuning. Het delen van gevoelens en ervaringen, dat kan een opluchting zijn voor diegenen die lijden aan postpartum depressie. Moeders en ook vaders, dat is zeker ook belangrijk, moeten proberen tijd te nemen voor zelfzorg. Voldoende slaap, gezonde voeding en regelmatige lichaamsbeweging kunnen allemaal bijdragen aan het welzijn. Het is belangrijk om verder de band tussen ouder en kind te bevorderen. Dit kan worden bereikt door betrokken te zijn bij de zorg voor de baby en positieve interacties te hebben, zoals knuffelen en spelen. Kunt u ons ook meer vertellen over steungroepen? Jazeker. Deelnemen aan steungroepen voor ouders met postpartum depressie, dat kan geruststellend zijn. Het delen van ervaringen met anderen die soortgelijke gevoelens hebben doorgemaakt, kan het gevoel van zelfisolatie verminderen. Kunt u ons ook meer informatie geven over de communicatie met de partner in deze periode? Ja, open communicatie met de partner, dat is cruciaal. Partners kunnen een belangrijke rol spelen bij het begrijpen en ook het ondersteunen van diegenen die lijden aan postpartum depressie. Heeft u nog een andere tip voor ons? Ja, een belangrijke tip die ik heb is, het is belangrijk om realistische verwachtingen te hebben over het ouderschap. En je niet te laten beïnvloeden door sociale druk. We verwachten tegenwoordig heel veel. Maar elke ouder-kindrelatie die is uniek en het is normaal om uitdagingen tegen te komen. Kunt u ons nog meer vertellen over de rol van de partner in de postpartum depressie, alsjeblieft? Jazeker. De rol van de partner tijdens een postpartum depressie is van onschatbare waarde voor het welzijn van zowel de moeder als voor het welzijn van het gezin. Het erkennen en begrijpen van deze aandoening is de eerste stap. En de partners spelen een cruciale rol bij het ondersteunen van hun geliefde door deze uitdagende periode. Een van de belangrijkste taken van de partner is het actief observeren en het herkennen van tekenen van postpartum depressie. Dan noem ik maar een paar. Dat zijn bijvoorbeeld postpartum stemmingsverschommelingen, extra vermoeidheid, verlies van interesse. En gevoelens van wanhoop, dat kunnen allemaal indicatoren zijn. Dat betekent niet meteen dat iemand postpartum depressie heeft, maar het zijn wel sterke indicatoren dat dit aan de hand kan zijn. Het is essentieel dat de partner deze signalen eerst serieus neemt en open staat voor communicatie. Empathie, dat is verder is een sleutelwoord. Postpartum depressie mag niet worden gezien als een teken van zwakte. Maar eerder als een complexe reactie op de uitdagende overgang naar het ouderschap. Dat is niet niks namelijk. Het tonen van begrip, luisteren zonder oordeel en het aanmoedigen van open communicatie. Het creëert gewoon een veilige omgeving, veilige ruimte waar de moeder haar gevoelens kan delen. Het aanmoedigen van professionele hulp is een gezamenlijke verantwoordelijkheid, zo mag je het wel noemen.
Partners kunnen actief deelnemen aan het zoeken naar een geschikte professionele ondersteuning. Een ondersteuner, zoals een huisarts, psycholoog, een counselor. Noem maar een paar dingen. Het kan van alles zijn. Samenwerken aan het opstellen van een behandelplan en het plannen van afspraken. Dat samen doen, dat draagt ook bij aan het proces van herstel. Want dan heeft de partner ook het gevoel dat ze gesteund wordt. Praktische ondersteuning is ook heel belangrijk, misschien even belangrijk zelfs. Partners kunnen dagelijkse taken overnemen, zoals huishoudelijke klussen en zorg voor de baby. Dit verlicht de moeder ook verder, om de moeder meer rust te geven. Het creëren van ruimte voor zelfzorgactiviteiten, zoals ontspanning, voldoende slaap. Dit helpt allemaal om de moeder haar welzijn te behouden en terug te keren naar de mentale staat waarin ze daarvoor was. Bovendien is het actief betrekken van familie en vrienden, dat is belangrijk. Vooral bij de ondersteuning van de moeder. En dat is gewoon een waardevolle bijdrage. Partners kunnen een netwerk van steun opbouwen. Dus niet alleen alles rust op de partners. Ja, ze kunnen hulp vragen in de sociale kring, informeren over postpartum depressie en samenwerken om een omgeving te creëren waarin de moeder zich gesteund voelt. Dat is gewoon heel belangrijk. Dat keert steeds terug. Dat gevoel van steun dat moeders dan ontvangen, dat helpt echt enorm. Nou, kortom, de partner speelt een cruciale rol in het ondersteunen van de moeder tijdens postpartum depressie. Door actieve betrokkenheid, begrip, aanmoediging van professionele hulp en het bieden van praktische ondersteuning. Samenbouwen aan een ondersteunende omgeving draagt bij aan het herstelproces en het welzijn van de moeder en het gezin als geheel.